Vanaf 12 april rijden we in Groningen en Friesland met 18 nieuwe stille en duurzame winktreinen. De treinen rijden op milieuvriendelijke HVO-brandstof met 90% CO2-reductie en hebben batterijen die de remenergie opslaan. De winktreinen zijn zo ontworpen dat ze heel eenvoudig volledig elektrisch kunnen rijden. De nieuwe treinen hebben een oplaadpunt bij iedere stoel, stiltecoupé met gesloten deur, duidelijke plaatsen voor de fiets en rolstoel. En het afval houden we gescheiden. De stoelbekleding hebben we samen met reizigers uitgezocht. Alle 18 treinen hebben de naam van favoriete bestemmingen in Groningen en Friesland. Gekozen door de reizigers. Hopelijk kunnen we snel weer met onze reizigers echt op pad naar mooie plekken. Bijvoorbeeld met de Oerol of Hongerige Wolf trein. Een goede reis iedereen.